praten over een deelnemer van formaat. Daar moet u toch even op letten. Gaan wij met Race Mission Impossible, gaan wij eens eventjes kijken hoe wij het hier in ieder geval in Katzand dan moeten gaan beoordelen. Waarbij je natuurlijk heel veel zaken van zo'n combinatie kunt noemen. Afhankelijk van de sleepwagenafstelling komt hij nog een keer terug, ja of nee. Wat ik al tegen u zei, let hier eventjes op, want dan gaan wij dus met niet voor niks de geuze-titel voerend daar aan de zijkant op de schermen, Nederlands kampioen 2008-2009. Nog eventjes een stukje, laat ik zeggen, competitieve wedstrijdervaring koppelen aan deze sleepwagenafstelling van de No Mercy.